Hoe kan je faculteit berekenen op de grafische rekenmachine van Casio? Bijvoorbeeld bereken 6 faculteit. Stap 1. Jij moet naar menu 1. Dan begin maar met het getal 6. Dan klik maar op het knopje Option. Vervolgens bij F6 naar rechts. Klik maar op F6. Dan zie je in het midden prob, betekent probability. Druk maar op F3. Zie je hier het faculteitteken. Druk maar op F1, dan Enter. Dan zie je 6 faculteit in het scherm en het antwoord is 720.